Onze eerste plek. Vlak bij een kerkje. We weten niet eens waar we mogen staan. Maar een echtpaar op de fiets zeiden dat het geen probleem was. Dus daar gaan we dan maar vanuit. In Denemarken, vlakbij Roskilde. Roskilde. Nou. Leuk. Eerste ochtend, vakantie, knikkertje, mijn eetje, en ik kom buiten. Goedemorgen Indy. We staan hier langs een hele drukke weg aan de, bij Hamburg. Op een parkeerterrein van een camperverkoper, een hele lieve man. Hij was te vinden op de app Camper Pro. Dat wist hij zelf niet. Nee. Goed, hè? Het is helemaal geweldig, want wij zeiden we komen slapen bij u, mag dat? Wat? Huh? Ja, maar u hebt toch een camping of een camperplaats? Dat wist hij dus niet. Ik zei, nou, is het toch goed om te weten? Ja, vind ik wel gaaf. Nou, jullie mogen blijven. Dus we hebben de man een fles wijn gegeven. Komt hij vanochtend, want we hebben hier heerlijk geslapen. Op het terrein, in ons eentje. Frisse, met broodjes. Frisse broodjes. Hij komt ons ook nog broodjes brengen, die man. Geweldig. Dus dat is echt helemaal leuk. Goeie plek. Goeie tweede plek. Hey, we komen de volgende keer weer. Ja, staat nu officieel vast als camperplaats. Stond hij al. We hebben dus lekker geslapen. Het heeft geonweerd en geregend vannacht. Maar het is weer warm aan het worden. Kijk maar. Blauwe lucht. En we gaan weer door naar het zuiden. Doei. Geer gaat aardbeien kopen. Het heeft net geregend. Oh, Indy. We zijn een beetje van onze route afgedwaald, maar dat maakt niet uit. We zijn bij Dortmund aangekomen en toen zou er een enorme file staan bij Dortmund. En nu hebben we dit gereden en dan gaan we zo. En dan komen we bij Arnsberg, bij de Ruhr. En dan wil ik hier ergens naartoe. Dit gebied. Hier zijn we vroeger al eens geweest. Ik kan allemaal dingetjes zien die ik heb aangetekend. Dus kijk hoe mooi het er is. Kijk of we een plekje vinden ergens om te slapen. En het knapt alweer op. Je hoort de vogeltjes fluiten. Het ruikt hier naar diesel. Nou, Geer, doe je best. Hij weet twee woorden. Einbieten. Al die vrachtwagenchauffeurs willen aardbeien. Goed zo, wegwezen. Ze vinden dat blonde meisje allemaal leuk, denk ik. Niet bij huis, dat beest.
Het is mooi, Indy. Is het mooi? Indy, is het mooi? Foto's. Nee, moet ik lopen? Ja, doe maar. Ik blijf even bij de auto. Ja? Ja. Ga je uit, lieverd. Moezel is overstroomd. Is niet voor het eerst. Hij stroomt ook hard. Het stinkt. Het stinkt naar blubber en algen en dode vis. We zijn hier 20 jaar geleden geweest voor het laatst. En ze hebben hier allemaal camperplaatsen gemaakt langs de Moezel. Dus dat is helemaal geweldig. Waar je kan overnachten. Dan gaan we eerst een bakje doen. Okay.
We'll be right back.